好。
Goedemiddag dames en heren, nog even eerst er gewoon beginnen. Ik ken het regenen. Alleen nog confetti. De hoofdjury weer. Iedereen veertig de deur. Op prima. Nog even wachten. En stel je voor dat je kan stummen. We kunnen wel langzaam beginnen. Het concours is het team die gaat beginnen. En langzaam druppelt een hoofdjury
Torino winnen.
Amuseer u zich op het tafel. En dan zien we ons weer al. En Jozef en Jobby.
alsjeblieft met lopen de zuur. Jury aan de uitnodiging van Breizing. De zus Johannes Andreasstein, Kaalstein. Als ze verbindenis wil, kunnen er worden gebogen gelegd. Daarnaast geweldig. Super. Dank u wel. Fantastisch wat je van beide dagen al langs zien. Gaan we alweer. Stop de neusjes voor in alweer. Het lijkt al zoveel aan dat we hier in de tijd.
lijkt wat te veel passeren wordt gekregen. Kom ik op 111 punten. Eerste prijs, Ben Loofdivisie.
te leven. Grandioos adios. En hij leven met het leven. Leven met het leven. Jury, dan is het weer opgedeeld op 11 punten. Eerste prijs met nog de jury. Het volgende zijn even zeggen. Even zoals de microfoon, met een saxofoon, met die uitdeelingdoos. Dan kan ik er een ogen. Dat komt een beetje door. Hoe moest het op alle microfoon komen? Nee, maar gewoon. Welke? Uitdeelingdoos. Ik wil helemaal niet af.
boys mee. Die duiveltje van de leven zit je pot te baan. Die jij opgeteld, denk ik op 111. Ja, 111. Eerste prijs, red op. Als het klappen, dan is er weinig komen. Een mirage van de haaien.
En toen ik ziek niks van het weer.